soms snaar waar ik niet tegen bestand ben. Als ik dat in de auto of component wel eens, dat ik dan, dan moet ik de vluchtstrook op, dan loopt het achter elkaar uit mijn ogen. En bij Canto gebeurde iets wat ik nog niet eerder had meegemaakt. En dan kwam die bewegingsleraar binnen, een vrij strenge leraar, hele goede docent wel. En die zette Canto op. Toen ik een jaar of 4, 5 was, vertelde ik mijn moeder dat ik huilde omdat als ik dood was, Canto Ostinato niet meer zou kunnen horen. Ik wilde gewoon weten wat het was om tot het einde van mezelf te gaan. Dat kan ik weer met mijn moeder. Ik heb het terug door die tatoeage. Mijn geliefde heeft op het moment dat mijn weeën heel sterk waren geworden, heeft hij die muziek opgezet. Canto is bijna één van mijn eigenschappen geworden.